Een zanneemde meenklepelzoeger liek het een goede wijze om een grutpad van het onspielde plastic aan de kust voor te heljen. Een proef in de duinen van Schiermonnikoog liek het vertuten te dwaan. Nou ja, je ziet het zelf wel, 100% pak je niet natuurlijk, maar je hebt de weersomstandigheden nou niet mee. Hè? We kunnen zowel op zee als hier, ja, het is gewoon nu moeilijk werken. Dus als je dan, nou je zag het zelf, 80%, 85% weghaalt en in de tweede run waar het wat droger is nog meer, ja, dan, ja, ik denk dat je dan op een gegeven moment tevreden moet zijn. Een laag van soms wel 40 centimeter wordt afsnijd en opzocht en daar zit het grootste pad van de plastic troep in. De laag is nou troch het Rijnwetter extra zwier en het loopt wel rus hingen. Hier kom je in terecht en je krijgt straks nog moeilijker gebied. Dus ja, je kunt dat niet met een autootje en met een klein zuigertje. Dat werkt sowieso niet, dat zie je, want dat natte spul dan ben je in één keer vol. Das is Boris positief voor het resultaat van de test. Het is de bedoeling in principe dat het hier weg in een container gegooid wordt. En dan later, ja, wat gaan we dan doen? Gaan we het zeemen? Hè? MSC was daar zelf wel voor om te laten zien dat we goed bezig zijn. Dus dat is even voor later. Dat we eerst, we willen eigenlijk zo groot mogelijk gebied ruimen voor het broedseizoen begint. Ja, hoe groot is dat gebied wel net? Ja, het is een paar kilometertjes rijden, maar ik ben wel positief. Als het hier goed uitpakt, kan het ook op oren plakken en een combinatie met orentechnieken tapast worden.